Goedemorgen. Ook zo vliegen als deze vogel, zo vrij als een vogel. Nou, dat kan nu online. Online training mentale lenigheid. Dan kun je leren om te vliegen zo vrij als een vogel. Zo vrij als een vogel in je eigen hoofd, door je eigen gedachten, door je eigen situaties. Online training mentale lenigheid. Vliegen zo vrij als een vogel.